Bedankt dat het zo snel kwam. Ik kon niemand anders vinden. Geen probleem hoor. Ik hoop dat Stella het leuk vindt op de boerderij. Ik haal je om 6 uur weer op. Veel plezier en gedrag je. Hè? Succes en tot Dankjewel. vanavond. Dag. Weet je wat ik durf? Kijk wat ik kan! Kom. Zie je dat gele ding in de oor? Ja. Dan zie je aan wanneer die jarig is. Nee. Ah, kijk, die is vandaag jarig. Er is een koe jarig. Hoera, hoera. Dat kun je wel zien, dat is zij. Dat vinden wij alle zo prettig, ja, ja. En daarom... Hey! Wie is die man? Dat is Kobus. Hij werkt hier. Hij is heel erg gemeen. Hij heeft vroeger mij jonge katjes laten verdrinken. Wacht eens. Ik heb een plan. Kasper! Jij bent nog niet jarig, jongen! Ik zou je een geheim vertellen. Ik vind je eigenlijk toch niet zo stom.